Zo vlak voor de vastelovend hebben we natuurlijk weer een sfeervolle aflevering van Carne van Alles. En te gast dit keer zijn onder andere een carnavalsvereniging De Us uit IJs en Deken Klerks uit Gulpen. Het is carnaval, joh, dan ben ik altijd toch. En alle schoonste meisjes lopen mich weer achter me. Ik heb een hele grote tuba, waar je alles op kunt spelen. En de jongens zijn jaloers, ja, maar dat kan mich toch niet schelen. Het is carnaval. Alaaf en welkom dames en heren bij de laatste aflevering van Carne van Alles voor dit seizoen. Want het gaat erop aan natuurlijk. We hebben een hele hoop gasten, we hebben een druk programma, dus laten we maar gauw beginnen. En hebt ze herkend, dames en heren, misschien al andere muziek. Hij in der Ezerbus zingen ze. Ze zijn van Ees, carnavalsvereniging De Us, met in hun midden Prins Sander. Prins Sander alleen, zonder de prinses? Ja, inderdaad. Ik kom vandaag eventjes hier alleen met de Us op bezoek. De prinses moet ik helaas afmelden. Die had verplichtingen met het volleyballen. Want die hebben een naaste concurrent komende zondag op het programma show. En dan moet hij heel getraind worden. Het speelt in de vereniging van Ville, heb ik begrepen. Ja, inderdaad. De Tornado uit Ville. En speelt bij de dames 1. En het gaat redelijk goed. Op een vierde plek, als ik me net vergis. En dat moeten ze ook nog kunnen behouden. En ja, dan moet getraind worden. Hè. Dat gaat even voor dus, begreep ik. Dat gaat even voor de carnaval nog eventjes, maar ik weet wel al strakjes, want het werd ook nog korter en korter erop aan. Dan kunnen we straks voor hun met ons tweeën, met de optocht en alles. En dan kunnen we gewoon samen met ons tweeën te genieten. En het mooiste is dat we een hele rood dan ook nog erbij hebben. Ja, want er hebben een flinke rood. Ik ga even naar de president, de Rob. Rob, er hebben een flinke rood van 11 en misschien wel een rood van 22. Ik weet niet, hoeveel leden heb je er bij de Us? We zitten op dit moment, Henk, op de 25 leden. En er zijn toch heel veel jongen onder de 30. De oudste, de kent ze wel, Jean Slepen. 85 jaar is al lid. En ja, dan krijg je toch het 50ers. Frans bijna 50. Ik ben ook een beetje op de 50 aan het jaar en de rest is toch al onder de 30. En dit is alleen maar schoon. Dit is maar een klein dorpje met hetzelfde woontje ook eens. Als je toch ziet hoeveel jongen dat erbij zijn, dit is dat alleen maar goed. Dat moet ik wel zeggen. Ja, Frans, voorzitter van het geheel. Dat is dus wel een prachtige club om voorzitter van te zien, hè? Dat kan je zeggen, Henk. Het is we vernoemen een jonge groep. Voor ouderen tussen aanhalingstekens motto's natuurlijk aanpassen. Want het woordje Polonaise kent ze bijna niet meer eens. Het is broezen wat de klok sleet. En wat is broezen? Dat is gewoon de Polonaise, maar dan in versnelde tempo. Dus wend vergunt, dat gunt vergoed. Ja, en dan moet ze niet 50 of 65, dan moet ze gewoon in gedachten 30 blijven. En dan geeft ze wel hinger de jongen aan. Frans, wie lang ben je voorzitter? Oh, 28 jaar. 28 jaar? Ja. Wie lang blijft ze nog voorzitter? Ja, daar kunnen ze me emotioneel naraken, hoor, want het is inderdaad dit jaar, het laatste jaar. Het zit zeker? Ja, 100%. Ik heb vorig jaar een beetje gekscherend gezegd, jij gewoon eigenlijk hetzelfde doen als de Piet van Loo bij de hammeren me overdraagde. De oude president, oude voorzitter. Voorzitter, waar ik ga naar Piet, hij is ook nog lang president geweest, ik ga voorzitter worden. Ja, ik ga hetzelfde doen. Op zondag ben ik nog eens en dan nog op vakantie. Dat is wel heel rigoureus, Dat hè? geloof geen enge. Dat geloof ik ook niet. Doe best wel nog bij de carnaval betrokken, hoop ik toch, op de een of andere manier. Ja, dat is, kijk, ik ga natuurlijk als voorzitter als zelf ook een aantal dingen wat heel leuk is. Ja goed, ik houd van het organiseren van zittingen. Dus ik ga nog tegen mijn opvolger gezegd, hoe ze zich voorlopig ging zorgen om te maken. Dat blijf ik doen. En dan kunnen we dich nog terugvingen als lid van de zangclub Palmclub, hè? Ja, dat is de angerpassie. Dus de Frans en blief, dames en heren, verbonden met de carnaval. Dat zit gewoon. Dat het carnaval staat op de juiste plaats en dat zal zo blijven ook. Jongens, mogen u bedankt dat je hier zit geweest. Nog een heel schoon seizoen. Werk toen nou dat hoogtepunt op de carnavalsoptocht boven op de wagen. Geniet ervan, Sander. Doch mij de groeten aan de prinses Tessa. Dat is zeker door. En een schoon seizoen en alaaf en tot ziens. Alaaf.
Ja, dames en heren, en de volgende gast staat hier neven Michael Kloor, Deke Klerks uit Gulpen, uit de dekenaat Gulpen. Deke, welkom. Ja, in het Deke, dames en heren, in een carnavalsprogramma, in een geestelijke, wie me dat zegt. En dat is eigenlijk gar niet zo vrij, want meneer Klerks, de kerk en de carnaval stond korter bij jij, is dat sommige jullie denken, hè? Ik denk, dit is een oud gebruik. Het is eigenlijk van oorsprong een heidens gebruik, maar het is toen een beetje... een beetje kerkelijk gemaakt in dat tijd. Ook omdat voor na de carnaval op ze de vaste tijd. En door vandaan is als voorbereiding op de vaste tijd, mocht men zich dan nog eens loslaten in die dagen. Dat is dan een beetje de bedoeling om dat jullie zich gaan amuseren. Zit je zelf in de carnavalist? Nou, ik ben eigenlijk geen carnavalist, maar ik kan er wel van genieten. Ik kan wel langs de kant metkijken. Ja, voordat het voor verder gaan met het gesprek, wil ik even de us vragen, die zit nog hier, om naar voren te komen, want misschien weet je het zelf al niet, maar ik heb een jubileum. Heb je een jubileum? Ja, ik heb een jubileum. In de carnavalsfeer heb ik een jubileum. Als ik het goed heb uitgerekend, dan zit er 4 keer 11 mond dijken van de dekenaat. Oh, dat heb ik nog niet uitgerekend. Ik heb niet die stilgestaan. Dat heb ik vorig gedaan en daarvoor is nu de eer aan de us om u te decoreren. Oh, hier. Wat gaan ze ook zeggen. Nou, us, bedankt voor de medewerking. Je hebt goed van uw taak gekweet en nou, dan ziet je wie dat soort dingen kunnen samengaan, hè? Nou ja, ik heb al van alles moeten berekenen, maar dat nog niet. Dat wist ik nog niet, maar dat kunt zien, joh. Met een beetje fantasie komt er wel aan een carnavalsjubileum, hè? Klopt dat, ja. En zo in de preek kan ze heel goed vertellen wat ook toch wel best ganz geestig en leuk is. Zoals? Ja, er zijn een heleboel dingen. Kijk, als ze nu bij de Belgen is het zo, hè. Er staat op een gegeven moment van Paulus, dat ging naar Damascus. Maar als dat in Belgisch is, dan klinkt dat ganz anders als dat met het type het Hollands heet. Als Paulus, dat ging naar Damascus, dat ging naar de meisjes. Oh, naar Damascus, ja, natuurlijk. Dat is Damascus op het Belgisch. En dat is heel die grappige dingen. Zo. Ik hou het wel begrepen, maar ik wil het hier van Oudeuge mond huren. Ja. En dan hebben we nog bijvoorbeeld het zegenen van carnavalswagens. Heb je daar wel eens van gehoord? Nou, ik zegel wel elk jaar motoren in de ganse boel. En dan moet ik met die motoren met, maar de carnavalswagen is nog niet. Gebeurde ook in uw dekenaat, ja. Dat zou kunnen. Ja, daar is ook niks mis mee, denk ik. Ten slotte, besteed je zelf aandacht in de Eucharistie aan carnaval? Of is het alleen maar over de vasten? Ik wens ze wel een fijn dag toe en dat soort dingen. Maar kijk, als ze geen dialectmes hebben, dan hebben ze niet zo de gelegenheid voor. Nou, daar kent toch ook in het Hollands maar over de carnaval. Van mij pas gaat er over Damascus. Ja. Dat kan ze niet altijd doen. Nou, dan is misschien een voorzet om de lui gulpen, de garenkiekeren, ertoe te verleiden om een dialectmes te gaan doen. Zodat je daar een rol in kunt spelen. Ja, dat zou best leuk zijn, denk ik. Goed, nou dan wil ik u bedanken voor uw komst. Geniet van uw medaille. Ja, bedankt. En heeft misschien zin voor u met de carnaval ergens terug. Ja, dat is mogelijk, ja. Ja, en de volgende gast, dames en heren, stellen neven mij de Mark Hermans. Zeg dat gaat? Als je op Google kijkt, dan zul je er bij Mark Hermans zijn. Kerkkruidje Carnaval, Koldergroep, Tante Annie Oes Bennekom, de pincodeslager. Nou, begin de dichte dagen. De Schweierman. De Schweierman. Ja, dat probleem heeft allemaal aan. De Schweierman. Van een degje van Gulpen, dat had dat probleem. De Schweierman in de Erpelslager. Immer er een hever, dames en heren, de koldergroep, de bekende koldergroep uit de Kerkroo, daar is er Mark natuurlijk van, daar kent je hem van. Daar is je gedacht van, wat is dat ook wel van de jong? De Prins Wiener, nee, dat is de Mark Hermans. En die mag hier in ons programma komen, omdat er in Elkroo woont. Ja, ik ben nog een jong van het Mergeland geworden, hoor. En wie bevelt dat? Bevalt bijzonder goed. Weet je, wat mij het meeste bevalt, of wat mij dan sowieso een beetje bengt door, is dat het raden. Dus het woord van kerkraden naar elkenraden. Dus is het zomaar een paar woorden, hoor. Het heb je ook ekkelraden kunnen zien. Ja, maar ik ben dus eigenlijk gewoon van de Großraum Aachen ben ik nu, zeg maar, richting Valkenberg. En zo. Parkstad daar. Parkstad getrokken, ja. Uit Parkstad naar het Krijtland. Ja, dus dat bevalt prima. Door best in Nederland maar gewoond
de best zichzelf gaan bemoeien een beetje met een politiek, hoor. Ja, luister, kijk, dat moet ze wel, hoor. Wanneer ze ziet wat ze woont en wie schön het toch is, en wanneer ze dat denkt, dat wel een keer naar de kloot, zo kan ik sorry dat ik het zo zeg, dan moet ze even af en toe eens even zeggen, ho, dan moeten we van ons even over nadenken. En weet je wat het schöne is bij de politiek? Dan krijg je daar een stomme boer kan daar beginnen. Dat is geen schoolvuur. Dus zelfs de gek wie mij kent zich toch weer bij je doel, zelfs ook nog. Dus dat is een leuke ervan. Bij welke partij hebben ze dich gevangen? Ik ben bestuurslid bij Groen. Uitroepteken. Groen uitroepteken, Frans Dissen? Ja, dat is de voorzitter en ik coach hem natuurlijk, want anders zouden we de grote puin opweren. Dat kennen ze maar. Inderdaad, Gurendal, dames en heren, immer ever. Er hebt een slager dit jaar met Geertje en de Boerkapel. Ja, van een liedje gemaakt dit jaar, inderdaad, over de Boerkapel. De Boerenkapel, maar dan de Boerkapel. Een beetje. De laatste jaren heb je immer gehad wat een beetje politiek georiënteerd is. Hè? Camille met zijn viel en zo. Ja, weet je wat het is? Ik hou ervan om de carnaval het festival te zien van de omkering. Hè? Want de maas met de vastelovend gaat zien wat ze de hele leven niet is. Ja. Dus wanneer ze zich wichtig wil voelen, dan kan dat met de vastelovend, terwijl ze eigenlijk niet wichtig is. Of wanneer ze denkt, er is met een politicus of met een andere persoon, dan is er spiegel, is de narrenfunctie. En die is eigenlijk goed in de vastelovend. Want we zingen in de vastelovendsliedjes alleen nog maar trapje op, trapje af en alaaf en verdrinkers nog eens. En die omkering, die is ganz voet gegaan. De buurtreners zijn er niet meer. En dat element van die satire, dat is het wat we proberen weer een beetje terug te brengen. Ik heb een paar vragen voor je. Je moest kiezen. Dat of dat. Okay. Altijd vol drop of immer erneven? Dan denk ik toch echt om erneven. Want dat nu 30 jaar al. Dat is het bekendste voorboedsmiddel van Limburg. En ik zou het niet meer anders kennen, eerlijk gezegd. De buun of toch het bedrijf? Denk ik toch de buun. Ja. De laatste. Kerkro of Elkro? Dan moet je dat toch Elkro. Toch? Ja. Laatste vraag in dat rieke. Zoervlees of falafel? Toch maar zoervlees. Eerlijk gezegd. Astrid een vraag over de alle twee voor ons heen. Ja, weet ik niet. Is dat zo? Had het dat? Astrid, kom eens, wat heb je voor ons gemak? Oh, het heet tijdelijke zoervlees. Ja. En dit is falafel. Wist je überhaupt zelf al wat dat wordt? Astrid, bedankt hè. Nee, totaal geen idee. Maar ja, het moet rijmen op... Frikandel? Nee, dit is ja geen zoervlees, maar... Falafel, ja. Falafel, ja. Is het dan falafel, ja. Ja, dat is in dat liedje, dames en heren. Ja. Geertje met de Boerkapel. Komt het in vuur. Dit jaar geen zoervlees, maar falafel. Ja, dan moet je dus kiezen. En dat falafel, dat noemt ze omdat dat een moslimgerecht is? Ja, dat is een gerecht wat ze daar is. Ja. Een vuur is dan het zoervlees in Limburg. En de Boerkapel eet dat. Ja. Weet ze wat dat is, überhaupt? Nee. Dat gaat van hoe is dan? Ja, lekker. Probeer het eens. Ja. Je kunt zo meteen hangen. Dan moet je veel knoflooksaus bij, hoor. Volgens mij zit dat ook al erin. Heerlijk. Er moet veel beer bij geluiden. Ja. Nou, dat zoervlees ken ik. Had ik juist nog gehad. Ja. Dit is trouwens gemaakt van boenen. Met allerlei zeg maar zetmelen doorgegaan. Met heel veel kruiden en verse kruiden ook. En dat wordt dan gepaneerd. En dat wordt afgebakken in de frietenpan. Dat is het eigenlijk. Ja, super. Kipnuggets voor vegetariërs. Ja. Maar dan weten ze dat ook weer. Falafel. Dat is dus niet lam, onevel of frikandel. Ik dacht dat het inderdaad gaat met vlees, hoor. Ja, nee, het is absoluut zonder vlees. Ik zet het even weg, want... dat had Astrid goed geregeld. Het had Astrid goed geregeld, vind ik ook. Dankjewel, Astrid, nogmaals. Voor zonmiddag met geweest naar Maastricht, de 11e. Ja. Daar hebben we gefilmd Geertje met de Boerkapel. Dat wordt eigenlijk door een andere versie, hè? Ja, dat wordt de eerste keer dat we doorgelive. Dus. Ja, dat wordt Gertje, hè? Gertje, ja, dat klopt. Als ze het gezien. Gert Leers. Ja, dat wordt voor Maastricht. Ik dacht, dat is het pak van de Gertje nog maar. Maar goed, alle politici zijn dankbare slachtoffers, wat ze bedenken. De spiegelvuurauto, daar ging het. Ja, zo is het. Ja. Nou, dat hebben ze goed gedaan. Bedankt dat ze hier was. Vergun kijken, dames en heren, naar Immer ernever. En daarmee wordt het gedaan met carnaval voor dit jaar. Kijk volgende week ook naar de carnaval special. Ik wens je heel veel plezier vanaf deze plaats. Alaaf. Ja. Alaaf voor u ook. En nu goede roets naar het nieuwe seizoen. Nog een Gertje met de Boerkapel. De samenwerking voor ons Hulpse hel. Nog een Gertje met de Boerkapel. Het is toch geen zoervlees, maar falafel.
alla de boekapel. Alla, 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 alla de boekapel. Alla, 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 alla de boekapel. Alla, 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 alla de boekapel. Met de boerkapel, we zaten er niet voor uit de hel. Nog het gekje met de boerkapel, de jongens hoe ik stap vanaf hem. Alla, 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 de boerkapel. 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 Alla, Chris Willems, de peetvader van de Limburgse veldkruisen, heeft onlangs zijn derde boekje uitgebracht. Getiteld 50 kruisen, 50 verhalen. Ik ben Chris Willems. Ik fotografeer, documenteer en inventariseer wegkruisen in Limburg. Ik beschik over 2900 foto's alleen van kruisen in Limburg. Het kruis hier achter mij, dat gebruik ik altijd als slotkruis in mijn dialezingen. Vooral om de mooie tekst die erop staat. Bewaar uit het verleden geloof en goede zeden. Vergunt nu naar de Van Tienhovenmolen achter mij daar. En dan gunt voor het kruis bespreken van Goldsmith Klaas. Het oudste moordkruis wat Limburg rijk is.
Versteunt hij bij de Van Tienhovenmolen en we gaan met het eerste kruisje beginnen dat ter nagedachtenis staat aan Goldschmidt Klaas. Goldschmidt Klaas, dat was een chachereer, een man die langs de boerderijen en herenhuizen ging om zijn waren te verkopen. En dat kruis dat is hier ingemetseld in de Van Tienhovenmolen. Het is hier geplaatst toen de Van Tienhovenmolen in 1850 is gebouwd, heeft men dat hier ingemetseld. Voorheen had het schuin tegenover de molen gestangen bij de herberg. En het verhaal achter dit kruis is eigenlijk dat de Goldsmith Klaas, dat was een handelsreiziger die goudwaren en zoiets verkocht, die langs boerderijen en herenhuizen ging. En die zich hier in de herberg wil overnachtte. Hij had zich een flinke pot beer achter de kiezen geslagen. En er wordt half zaad, zal ik maar zeggen. S'nachts is hij door de waard en die andere gasten die in het café waren beroofd. En toen heeft men later van de dorpel, van de voordeur, heeft men dit kruis gemaakt. Dat dus hier in 1850 is ingemetseld. Dit is het memoriekruis dat hier geplaatst is ter herinnering aan Walter Engering. Walter Engering was een jong van Epe en op 7 december 1985, toen had het in het Heuvelland heel erg gesneeuwd. Walter Engering was met zijn vriendjes en vriendinnetjes hier tegenover in de berg waren ze aan het sleeën. Walter Engering is daar met een rotvaart de berg afgekomen en is beneden neven de ingang tegen een drinkbak aangereden. Walter Engering, dat was eigenlijk op slag dood. Ter herinnering aan Walter Engering heeft Leo Moor dit kruis hier geplaatst. En het stond eigenlijk in de meter of 10 van deze plek verwijderd. Maar ik heb dat in 1993 heb ik dat hier op deze plek gezet en ik doe nog het onderhoud van dit kruis. Dit is het memoriekruis van de familie Meijs. De familie Meijs was een familie die bestond in eerste instantie uit 11 kinderen, waarvan 2 jong overleden. En vader Meijs vond de laatste dag van de oorlog vond er een granaat op het land en daar wilde hij gaan demonteren toes op de keukentafel. Die wordt ontruimd. Zijn nieuwsgierige kinder en de vrouw die zaten om die tafel heer begon te demonteren aan die granaat. De schroefdupjes worden afgeschroefd, er kwam het touwtje vrij en Emes zag op een gegeven moment trekens aan dat touwtje. Nou, dat wordt gedaan. Er viel een harde ontploffing. Hubert Meister wordt dodelijk geraakt. Zijn vrouw en de dochter Anna die worden ook zwaar verletst. Die zijn naar het ziekenhuis gegaan en die zijn daar een paar dagen later ook overleden. Het wordt bestuur Kronbach die het initiatief in de 2000er jaren nam om hier kruis te plaatsen, om die familie dan toch te herdenken. Dit kruis is afkomstig van de kerkhof in Sleenaken en het heeft nou een opknapbeurt, heeft het dus hier in vlakte in de nabijheid van hoe het ongeluk gebeurd is het dus hier geplaatst. Dit is het memoriekruis van Arnold Bouillon. Arnold Bouillon is in 1860 is hij hier door de bliksem gedood. Arnold Bouillon dat was een boerenknecht en die of van IJs naar Waalwieler ging of van Waalwieler naar IJs. Dat is nog niet bekend. En die bij hevig onweer hier onder de dikke boom is gaan staan en die door de bliksem is gedood. Dit is dus zuiver een memoriekruis.
Alle Grüße die ik gezien heb, staan in mijn nieuwe derde boek. 50 Grüße, 50 verhalen. Dat vanaf heden overal hier te koop is. Dit was onze uitzending voor deze week. Wij danken u voor het kijken en ik zeg graag tot een volgende keer. Dag!